Yes, goed dat jij weer kijkt naar deze nieuwste aflevering van Thuis Museum. Mijn naam is Jip, ik ben de vlogger voor mijn Daily Shot of Culture. En vandaag sta ik weer op een hele bijzondere plek waar ik jullie mee naartoe mag nemen. En je ziet het hier al achter mij, deze fantastische villa hier. Villa Ramswoerte in Steenwijk, dat is waar ik nu ben. Terwijl wij daar naartoe lopen, ga ik jullie even een kort geschiedenislesje geven. Het huis werd gebouwd in 1899 en vanaf 1900 ging de familie, of de man Jan Hendrik Trompmeesters, met zijn familie hier wonen. En Jan Hendrik Trompmeesters, die was een houthandelaar die rijk was geworden doordat hij stoommachines inzette en daardoor heel veel hout kon verwerken. En uiteindelijk dacht hij, ik wil een prachtig buitenhuis, zoals een beetje de traditie was in die tijd. En dat is dit pand geworden. Het verschil is, en daarom heet het ook een villa, is dat hier mensen ook echt wonen. Dus het was niet alleen een zomerverblijf, maar echt het woonhuis van de familie Trompmeesters. En als je goed kijkt, of eigenlijk hoef je daar helemaal niet goed voor te kijken. Als je hier naar kijkt, dan denk je, dit is niet heel typisch Nederlands. En dat klopt, want Jan Hendrik die wilde eigenlijk top of the bill en die schreef een wedstrijd, een ontwerpwedstrijd voor architecten uit. En de beste ontwerp, dat werd dit. En dit is een ontwerp van architectenbureau Gent, van Gent. En dat is ook de architect die het concertgebouw in Amsterdam heeft ontworpen. En de wedstrijd ging tussen twee architecten en de andere was Pierre Kuipers die het Rijksmuseum heeft ontworpen. Dus je kan je wel voorstellen wat een top architecten hier hun hoofd hebben gebogen over dit ontwerp. En Van Gent, die dus het ontwerp heeft gewonnen, de wedstrijd heeft gewonnen, heeft dit huis ontworpen naar de stijl van Engels landhuis. En dat herken je bijvoorbeeld aan die groen-witte vlakken die je hierboven ziet. Het torentje, ook heel typisch Engels. Wat ook heel typisch is, is dat de rechterhelft, dat was voor het personeel. En links is het woongedeelte, dus waar de familie woonde. En ook de voordeur, dit is waar de familie naar binnen kwam. En daar een aparte ingang voor het personeel. Dus denk een beetje aan Downton Abbey, maar dan hier gewoon in Steenwijk. Het huis is gedecoreerd in de Art Nouveau-stijl. Dat wil zeggen planten, dieren, versieringen, eigenlijk de natuur verwerkt in het huis. En een heel typisch voorbeeld is deze voordeur, waar je gewoon echt de vorm van een paddenstoel in ziet. En het is allemaal heel rijkelijk bewerkt. Echt fantastisch als je kijkt naar de details. Bijvoorbeeld kijk alleen al naar hier deze randjes. Of het smeedwerk daarboven. Heel fantastisch. Ik loop nog heel even naar achter, want je kan het nu goed zien. Ik vertelde net al dat links was de plek waar de familie woonde. En dat kwam omdat daar de zon op stond. Dat zie je nu ook wel. En juist het personeelsvertrek, wat dus aan de andere kant lag, lag in de schaduw. Maar nog steeds wel mooi gedaan. Dat zullen jullie zo binnen zien. Oké, we gaan naar binnen. Het toffe is trouwens, dit museumhuis is onderdeel van de vereniging Hendrik de Keizer. En dat is een vereniging die bijna 100 jaar bestaat en die allerlei bijzondere huizen beheert en die restaureert. En dus nu sinds kort ook openstelt door middel van het museumhuis. En dit huis is daar de eerste van. En ondertussen lopen we de hal binnen. Ik ben echt onder de indruk van dit huis. Het is echt een totaal kunstwerk, zo zou je het wel kunnen zeggen. Alles is versierd. Je ziet de muurschilderingen, de trapleuning die helemaal fantastisch bewerkt is. Daar een prachtig glas in loodraam, maar daar kom ik zo nog even op terug. Waar we nu staan is de hal. En ik spreek het dan even expres ook op zijn Engels uit, de hall. Dus als we even in Downton Abbey-stijl blijven, was dit niet zoals in Nederland waar je een lange marmeren gang had, waar alle deuren op uitkwamen, is dit juist een gezellige ruimte waar ook gezeten moest kunnen worden. Een paar typisch Engelse dingen zoals die bankjes, dat noem je de cozy corners. En het leuke is van het museumhuis van Hendrik de Keizer is dat je hier gewoon op mag zitten. Je mag alles zitten en aanraken, dus dat ga ik ook even doen. Maar dit was dus een vertrek waar je dus echt lekker kon zitten. Waar je binnenkwam, waar mensen welkom werden geheten.
En ook hier weer die tweedeling. Dus dat was de deur voor voor het personeel. En aan deze kant de deuren voor de familie die hier woonde. Als je goed kijkt, zie je ook hier weer die Art Nouveau elementen terugkomen. Bijvoorbeeld daar zie je aapjes, een soort panter, in ieder geval dieren vormen. Art Nouveau kenmerkt zich ook door de sterke, duidelijke lijnen waarmee alles is gemaakt. En dat zie je ook wel aan deze muurschilderingen. Die hebben bijna een beetje stripverhaalachtige lijnen eromheen. En ook de kleuren. In ieder geval is alles in dit huis over nagedacht. En ik vertelde net dus dat Trompmeesters, die schreef dus die wedstrijd uit. En die wilden echt de beste architecten. Die hebben gedongen om de winst van die wedstrijd. Maar dat was ook binnen. Het was niet dat hij dan even zomaar een schilder uitnodigde. Maar dit waren echt top-of-the-bill versieringen die hier werden aangebracht. We gaan door naar de volgende kamer. Dit is de salon. En dit is dus in het familiegedeelte. En dit is de salon waar vooral de vrouw des huizes zat. En als je hier ook kijkt hoe geweldig dit qua kleur allemaal is. Dat groen en dat rood. En dit was, hier ontving zij de dames die op de thee kwamen. En zij keek dan uit naar voren naar het huis. Trouwens, het interieur hier is niet origineel, maar het is wel zoveel mogelijk in de stijl van hoe het toen was. Maar natuurlijk al het behang en alle muurversieringen zijn wel zoals het in het origineel was. En ook hier mag je dus weer overal zitten en aankomen. Dat is wel heel tof. Dit is wel een bijzonder verhaal. Dit is een soort oorkonde dat toen dus in 1900 het eerste diner hier werd georganiseerd. Gaven de gasten dit cadeau. En dit is een oorkonde hier op 12 maart 1900 aangeboden. En een van de gasten was Mesdag, de schilder. En die maakte veel zeegezichten. En als je hier goed kijkt, zie je dus ook een van zijn schilderijtjes. En daarnaast ook zijn naam daar zo. Hier heb je de prachtige serre. En dit was een soort kas. Er waren aanvankelijk twee. Dit is de grote en de kleine stond daarachter. En rond 1900 was het heel erg hip om veel planten te hebben. Nou, dat is in zekere zin nu ook zo. Als je de gemiddelde millennial huiskamer bekijkt, ziet dit er ook zo uit. Maar Jan Hendrik die hield enorm van tuinieren. En die had ook allemaal kassen op het terrein staan. En dan de pronkstukken kwamen als het ware hier werden geplaatst. Zodat je ook als je gasten op bezoek had, daar een beetje mee kon opscheppen. En het grappige is dat hij ook meedeed aan wedstrijden. En er is een bloem zelfs naar hem vernoemd. En dat is deze. Dus dit is de Jan Hendrik Trompmeestersbloem. En dat kun je herkennen aan die rode kleur, maar dan ook met een groen randje en dat groene hartje zeg maar, van de bloem. Ja, het heeft echt wel een fantastisch gevoel hier. Het voelt echt top. En ook wel heel Engels. Tof gedaan. Oké, dit is de woonkamer. Hier kwam de familie samen. Hier zijn ook wat foto's geplaatst van de familie. Je ziet hier bijvoorbeeld een foto. Daar heb je de man des huizes. Maar wat wel grappig is dat de hond heel belangrijk was voor de familie. En een van de enige schilderijen die is gevonden en overgespeeld is dit schilderij van de hond. Terwijl van de familie zelf helemaal geen schilderijen bewaard zijn gebleven. Dus dat is wel een grappig feitje. En je ziet hem trouwens overal terugkomen, ook op de foto's hier. Een van de weinig originele objecten die er nog zijn, dat is bijvoorbeeld dit speelgoedhondje. Ik ga hem even laten zien. En dat kwam omdat het interieur of de huisraad van de familie werd opgeslagen. Ben ik even kwijt of dat in Arnhem was, volgens mij. In ieder geval op een plek en het werd daarna gebombardeerd, waardoor alles, in de oorlog werd het gebombardeerd, waardoor alles kapot is gegaan, behalve dus een paar voorwerpen en die zijn hier wel allemaal te zien. Goed, dit is
toch ook wel fantastisch, hè? Alle ruimtes keken bijna uit op het buiten. Hadden dan wel een balkon of een raam of een deur richting die prachtige tuin daarachter. En als je goed kijkt, zie je hier hertjes daarachter ook lopen. Dit park was ook van de familie. Die, als je daar kijkt, tot daar loopt, dan was het nog ongeveer twee keer, zeg maar nog een keer zo groot. Dus, en ze hadden een paardenrenbaan, een tennisbaan. Die herten hadden ze dus al. Ze hadden dus al die kassen hier staan. Dus het was echt een heel groot complex. En je kon hier als buurt of als stadsbewoner van Steenwijk kon je ook gebruik maken van het park. Dan kreeg je een soort ticket en mocht je het park gaan bekijken en daarin rondwandelen. Goed, dan gaan we naar de eetkamer. Het is wel echt cool dat je hier dus zelf alles gewoon mag doen. Deuren openmaken. Het is echt een beetje alsof je op ontdekkingstocht bent. Dit is de eetzaal. En je ziet hier ook wel een prachtig voorbeeld weer van Art Nouveau plafondschildering. Oh, kijk dat behang. En natuurlijk kijkt ook dit weer uit op het park. Net zoals bijna elke ruimte hier in het huis. Kijk. Het lijkt toch ook net zo'n Chinees katje, weet je wel. Zo'n geluksgouden katje. Dit is ook wel bijzonder. Dit is een object. Dit is de enige bewaard gebleven menukaart. Die hebben ze gevonden en dan wisten ze wat ze te eten kregen. Dit was de herenkamer. Hier werden door de mannen sigaren gerookt na het diner. Ook hier weer het uitzicht natuurlijk op buiten. En deze kamer is nog vol in restauratie, zoals je kan zien. En dat is heel veel werk. En daarom heeft het museumhuis besloten om juist dat proces zichtbaar te laten zijn. Want bijvoorbeeld voor één zo'n vakje, dus dit is echt de beschildering die onder het wit vandaan komt, dus dat is origineel. Dat kost al weken om vrij te maken. Dus ja, ze hebben besloten om dit wel open te stellen, om ook te laten zien wat hier dan uit de voorschijn komt. En hier zie je bijvoorbeeld de hoek van de vleugel van een vlinder. Die zit waarschijnlijk helemaal rondom. En dat kan je ook goed bij deze zien. Daar. En dan zie je een stuk van de vleugels van een vlinder. En tof is dat ze ook echt nog origineel behang hebben gevonden, wat natuurlijk vrij kwetsbaar is. Dus dat vergaat vrij snel. En hier zie je ook, even kijken, onderzoekers hebben er allemaal teksten bij geschreven wat ze nou precies hebben gevonden. En de stukjes behang, die nog dus van rond 1900 zijn, die liggen hier in dit laadje. Maar welk patroon dat dan precies is geweest, natuurlijk wel Art Nouveau, want het is uit die tijd. Maar dat kunnen ze bijna niet meer achterhalen. Maar het is wel heel leuk dat je zo'n inkijkje krijgt. Goed, we gaan nu van de vertrekken waar dus de familie woonde naar het personeelsgedeelte. Nou, en dat zie je gelijk eigenlijk wel af. Dus waar we net al die rijke decoraties hadden, is het hier een stuk soberder. Nog steeds wel prachtig gedaan hoor. Alles is echt wel, kijk naar dit bijvoorbeeld, zo'n zeil of die trapleuning. Super mooi gedaan. Wat wel een grappig feitje is, is dat je hier dit lampje ziet. De familie was heel trots op dat ze elektriciteit hadden. Dus vandaar dat die lamp ook geen lampenkapje heeft, maar juist heel erg zichtbaar. Zodat je vanaf de gang ook, want die is namelijk hier tegenover, kon zien dat dat ze elektriciteit hadden. Wat dat betreft waren zij best wel vroeg erbij. En dit verlichtte dan de hele gang. Ik kan even het licht uitdoen, dan zie je het verschil. Zo zag het er dan uit. Ik mag iets laten zien waar je normaal als bezoeker niet naartoe mag. Daar hou ik altijd van. Maar op de vlog kan ik jullie natuurlijk wel meenemen. Daarvoor moet ik even een stukje lopen, dus ik ben zo bij jullie terug. Op de zolder.
En wat ik jullie wil laten zien, wat normaal dus niet toegankelijk is, is dit vertrek. Dit is het vertrek van de bediendes. Dus de dames sliepen hier, die in het personeel zaten. En die, het grappige is dat ze eigenlijk een heel mooi uitzicht hebben. Ze keken hier vanuit hun raam. Eigenlijk net begon ik de vlog daar, onder de poort. Dus eigenlijk zitten zij midden boven, nou, het midden van het huis. En hier sliepen ze dan. Bedstee. En dan hier de kast om de kleding in op te bergen. Tof om te zien. Oké, gaan we even terug. Ik ga jullie nog even één bijzonder ding laten zien. Namelijk het glas- en loodraam. Dat had ik jullie nog beloofd. Tot zo. We zijn nu aangekomen bij de eerste verdieping. Dus dit is, je kent het wel als ik hier het hoekje om ga. Hier zie je het glas- en loodraam waar ik de vlog, waar ik net binnenkwam. Dus hieronder is de hall. Hier ook weer die prachtige decoraties. Echt fantastisch. En dit waren de plek waar de slaapvertrekken waren van de familie. Hier zie je dit prachtige glas- en loodraam. Ook helemaal in Art Nouveau stijl. Een van de best bewaarde exemplaren in Nederland. En misschien is het wel leuk om hier even nog te vertellen waarom het huis eigenlijk zo goed bewaard is gebleven. Want ik vertel net, in 1900 kwam de familie erin. En die hebben er eigenlijk maar heel kort gewoond. En dat kwam omdat de houthandel ging minder goed. Ze kregen concurrentie uit Scandinavië. En ook overleed Jan Hendrik. Dus de familie die kwam in zwaar weer, financieel zwaar weer. En die heeft het huis uiteindelijk verkocht aan de gemeente hier van Steenwijk. Dus het is een raadshuis is het geworden. En eigenlijk is het vrijwel in originele staat gebleven. Dus dat is wel echt heel erg tof. Ik ga weer even zitten op de cozy corner. Dit was mijn rondleiding door dit prachtige huis. Ik vond het heel tof. Ik vind het echt cool dat je gewoon rond mag lopen. Dus dat is niet alleen nu voor de vlog zo, maar dat mogen jullie straks ook. En dat is ook een beetje de stijlregel als het ware van de vereniging. Hendrik de Keizer, dat ze zeggen als mensen in hun huis komen van ons, dan draait het erom om het pand. Dus het gaat niet om de objecten en heel museaal, maar het is gewoon echt dat je het huis kan ervaren. Dus dat is wel heel erg tof. En het leuke is ook, Hendrik de Keizer, de vereniging, heeft geld gekregen van de Bank Gierenloterij om in totaal 35 huizen op deze manier open te stellen. Dus er komen nog meer huizen bij. En het streven is dat ze 500 jaar bouwgeschiedenis willen laten zien. Dus verschillende huizen, hoe die ontwikkeling heeft plaatsgevonden. En dit was het eerste huis wat daarmee met dat geld is opengesteld. Dus wel echt heel tof. Dan rest mij nog te zeggen dat het heel erg tof is dat je hier waarschijnlijk vanaf 1 juni zelf ook weer naartoe kan. Dus kijk daarvoor op de website van Hendrik de Keizer, dan kun je daar van alles vinden. Wij plaatsen ook even bij de knop onder de video de link naar de ticketpagina. Dus dan kan je zelf een kaartje boeken en een tijdslot. Het is echt de moeite waard. Ik vond het echt tof. Dan wil ik jullie nog bedanken voor het kijken. Vergeet je niet te abonneren op ons YouTube-kanaal. En ik hoop jullie snel weer te zien bij een volgende aflevering van Thuismuseum. Doei!